om eigenlijk onze gevoelens van droefenis te betuigen aan het Koninkrijk. Vandaag, zo'n mooie dag in Nederland, deel van het Koninkrijk, na jarenlange viering van de Koninginnedag. Dat hele Koninkrijk op stap is, vandaag in Apeldoorn. En bij ons om 12 uur 's middags dat je dan te horen krijgt. Nee, 6 uur 's morgens dat je dan te horen krijgt. Dat er zomaar iemand door de straten heen rondrijdt en dat er doden zijn gevallen. Vandaar dat we hier aanwezig zijn met de gezaghebber van het eilandgebied Curaçao. Ik heb contact gehad met alle gezaghebbers van de andere eilanden. Met de gouverneur van de Nederlandse Antillen en van Aruba. En we hebben elkaar, eigenlijk ja, je wil elkaar troosten. Ook met premier Balkenende, op het moment dat hij uit het toestel is gestapt vanuit Warschau, meteen richting naar Huis ten Loo, waar de hele familie was, waar Hare Majesteit was. Vandaar eigenlijk, ja, je praat met elkaar en dan betuig je je medeleven, maar je voelt je machteloos. Want dan moet je even eigenlijk gaan kijken, wat nu, hoe verder. En als je daarna hoort dat er ook Antillianen die daar zijn gaan feesten van een culturele club die ook overleden is. Dus ik heb contact gehad met pastoor Simon die mij 2 keer had gebeld vanmorgen. Ik heb hem ook gevraagd om te komen als voorzitter van de Raad van Kerken. Want ik denk op zo'n moment moeten wij rustig blijven en dan bidden en tot rust komen. Wij kunnen verschillende meningen hebben, maar je hoeft niet zo agressief te zijn tegenover elkaar. Wij moeten elkaars leven respecteren. Wat betreft de vieringen, op Bonaire hebben ze gisteravond gevierd. Sint Maarten heeft vandaag geen vieringen. Saba en Sint Eustatius, officieel hadden ze een ecumenische viering, die is doorgegaan. En op Aruba was er een hele sobere viering, maar ze hebben verder alles afgelast. En Curaçao zal gezaghebbers er zo meteen over hebben. Dus vandaag wil ik toch officieel onze medeleven namens de hele bevolking van Nederlandse Antillen. Heb ik ook een brief gestuurd via onze volmachtminister naar Hare Majesteit. En ook nog een andere officiële brief naar de minister-president Balkenende. Afgezien dat ik 2 keer met hem gesproken heb, ook een officiële brief om onze eigenlijk betuigingen te bieden aan de families van de overlevenden. Daar gaat het nu eigenlijk om. De mensen die dood zijn, waarvan nu wij gehoord hebben ook in Nederlandse Antillen, maar ook de families die mensen hebben in het ziekenhuis, die zijn gaan vieren eigenlijk en nu op dit moment zo bedroefd zijn. Dus vader Simon, dank u voor het gebed en dan wil ik toch het woord geven aan de gezaghebber van het eilandgebied Curaçao. Wij zijn vanmorgen geschokt door het bericht dat er een incident was gebeurd in Apeldoorn. We kunnen nog niet met zekerheid vaststellen wat er precies gebeurd is. Dat laten wij over aan het onderzoek, dat moet nog blijken. Wat wel duidelijk is, is het gevolg van dit incident. Er zijn vele verschillende doden gevallen en verschillende gewonden. Het trieste bericht is dat onder de doden 1 Antilliaan is. Wij hebben nog geen naam, tenminste wij kunnen nog geen naam bekendmaken. Wij vinden dat dat allemaal officieel via de officiële kanalen moet lopen. Maar we hebben ook begrepen dat onder de gewonden een 4-tal Antillianen zijn. We hebben via het Rode Kruis Curaçao contact gemaakt met Nederland en de informatie die wordt via Rode Kruis gekanaliseerd. Zodra wij meer gegevens hebben, zullen we dat bekendmaken, maar wij denken dat het zo moet zijn dat ook de familieleden als eerste de kans moeten krijgen om te horen dat er iets met hun familie gebeurd is. Wat wij in ieder geval kunnen zeggen is dat wij het heel erg spijtig vinden dat dit incident het gevolg heeft dat onschuldige mensen het met de dood hebben moeten betalen of als gewonden. Het was een vrolijke dag, het zou een mooie dag moeten zijn en het heeft een triest einde gehad. De vraag die hier gesteld was, wat gaat er gebeuren met de activiteiten op Curaçao? Zoals de minister-president heeft gezegd, is in contact met de centrale overheid. U weet,
contact met Nederland, binnen het Koninkrijk, gaat via centrale overheid. Contact wat ik gehad heb met de minister-president en met de gouverneur. Beslissing is dat officiële activiteiten afgelast zouden moeten worden. Op Curaçao hebben de officiële activiteiten al gisteren plaatsgevonden. Andere privéactiviteiten die gaan gewoon door vandaag. Wel is het zo dat wij vragen dat iedereen die aan het feesten is toch even stilstaat bij het gebeurde. Het kan zijn met een minuut stilte, het kan zijn met een gebed, in welke vorm dan ook. Als mensen maar even stilstaan bij het feit dat binnen het Koninkrijk ook mensen zijn die vandaag heel triest zijn door het gebeurde. Dus nogmaals, de activiteiten vinden gewoon plaats. De minister-president heeft ook aangekondigd dat officiële gebouwen van de overheid de vlag halve stok zullen hebben. Dat is al gebeurd bij de verschillende overheidsgebouwen en waar dat nog niet het geval is, zal dat nog binnen deze niet al te lange tijd gebeuren.